Fijn dat jullie allemaal kijken. Het is nog steeds een vreemde tijd. Voorlopig kunnen we nog niet naar de kerk. Misschien vanaf 1 september pas. Maar als jullie niet naar de kerk mogen of kunnen, dan brengen wij de kerk bij jullie thuis via de tv of via de computer. En je mag thuis op je eigen manier meedoen, meezingen en meebidden. We beginnen altijd de dienst met kaars van Jezus aan te maken. Licht van Jezus in ons midden te halen. De kaars van Jezus maken we aan. Licht van Jezus brandt in ons midden. En ik weet niet hoe jij je voelt. Misschien met het goede been uit bed gestapt, misschien ook met het verkeerde been, maar dat maakt niet uit. We zijn hier allemaal samen in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Wij zingen en wij bidden, God licht kom in ons midden, verwarm ons allen hier. Thuis mag je natuurlijk ook een lichtje aanmaken. Misschien een batterijlichtje of een ander kaarsje. Kijk maar eventjes wat je fijn en goed vindt. Maar dan ben je verbonden met ons. We gaan zingen. Welkom, want iedereen is van harte welkom. Allemaal goeiemorgen. Allemaal welkom hier, met je pijn en zorgen, of met je plezier. Wij gaan samen bidden, zingen, hier in deze kring. Allemaal goeiemorgen, welkom hier en zing. Ik weet niet hoe het bij jullie is als jullie nu naar buiten kijken, maar hier schijnt de zon. Het is zomer en dan is het mooi als we daar samen over goed over kunnen nadenken. En ik wil daar ook voor bidden. En we zullen voorbidden en als je wil mag jij iedere zin nabidden. Laten we even stil worden en onze kansen en ons plezier voorleggen aan God zelf. Goede God, hier in ons midden. Goede God, hier in ons midden. U bent voor ons als de zon. U bent voor ons als de zon. Niet altijd te zien, wel altijd aanwezig. Niet altijd te zien, wel altijd aanwezig. U geeft ons liefde en warmte. U geeft ons liefde en warmte. Dank u voor de zon. Dank u voor de zon. Die ons de zomer geeft. Die ons de zomer geeft. Dank u voor de zomer. Dank u voor de zomer. Die mooie bloemen geeft. Die mooie bloemen geeft. Die mensen rust en ruimte geeft. Die mensen rust en ruimte geeft. Lieve God, dat bidden wij u samen.
Lieve God, dat bidden wij u samen. Hier in deze kerk. Hier in deze kerk. Amen. Er is een lied over de zon. En ik denk dat de meeste mensen het wel kennen. En als je het niet kent, maakt niet uit. Dan leer je het vanzelf kennen. Je mag thuis ook meeklappen als je wil. Zing maar mee. Want we zingen, heb je de zon gezien? Heb je de zon gezien, daarboven aan de hemel, de zon gezien? Daarboven in de lucht heb je de zon gezien, daarboven aan de hemel, de zon, de zon, de zon. Hij stuurt een warme straal, daarboven aan de hemel, een warme straal. Daarboven in de lucht, hij stuurt een warme straal. Daarboven aan de hemel, de zon, de zon, de zon. Hij schijnt voor jou en mij. Daarboven aan de hemel, voor jou en voor mij. Daarboven in de lucht, hij schijnt voor jou en voor mij. Daarboven aan de hemel, de zon, de zon, de zon. Hij maakt de mensen blij, daarboven aan de hemel, de mensen blij. Daarboven in de lucht, hij maakt de mensen blij. Daarboven aan de hemel, de zon, de zon, de zon. De zon, de zon, de zon. Er is in de zomer veel te zien en veel om dankbaar voor te zijn. We gaan kijken en luisteren naar beelden van de zomer. De zomer, dat merk je aan de zon die hoog aan de hemel schijnt. Hier kun je hem zien. Soms is het zo fel dat je niet eens in kunt kijken. Zoveel energie en kracht geeft de zon. En dat is maar goed ook, want daardoor kan er heel veel groeien. Kijk allemaal maar eens wat er kan groeien. Even kijken. Hier zie je prachtige bloemen. Ze groeien door de energie van de zon. We mogen dankbaar zijn voor die prachtige kleuren voor de zomer. Dus we gaan zingen. We danken voor de zomer die bloemen kleuren geeft. Wij danken voor de zomer die bloemen kleuren geeft. Wij danken voor de zomer die bloemen kleuren geeft. Er is heel veel te zien als je goed kijkt in de zomer. Even kijken zo. Er zijn ook prachtige vlinders te zien. Mooi, hè? Die fladderen zo van bloem naar bloem. En ze hebben een eigen kleur. En sommige zijn groot en andere heel klein. Ze zijn heel teer, heel kwetsbaar, maar prachtig om te zien. Daar mogen we dankbaar voor zijn. En daarom zingen we, we danken voor de zomer die vlinders leven doet. Wij danken voor de zomer die vlinders leven doet. Wij danken voor de zomer die vlinders leven doet. In de zomer kun je buiten ook genieten van de dieren. Sommige zijn goed verborgen, vogels die fluiten in de boom. En dit is, ik hoop dat je het kunt zien, een poes. Een poes die geniet ook van de zomer. Ligt lekker in het gras. Lekker warm te spinnen en hij vindt het prachtig. Mooi. De dieren genieten ook van de zomer. En daarom gaan we samen zingen. We danken voor de zomer, de poes die vindt het fijn. Wij danken voor de zomer, de poes die vindt het fijn. Wij danken voor de zomer,
de poes die vindt het fijn. Buiten op het veld en soms ook wel in de bloempotten die mensen hebben, groeien aardbeien. Aardbeien die worden ook genoemd zomerkoninkjes. Die zijn heel erg lekker als je ze proeft. Hou jij ook van aardbeien? Zijn er mensen om jou heen die houden van aardbeien? Soms misschien met een lekker suiker erbij. Heerlijk om van te genieten. Niet vergeten ook om van te genieten. En daarom mogen we samen zingen. We danken voor de zomer die aardbeien laat zien. Wij danken voor de zomer die aardbeien laat zien. Wij danken voor de zomer die aardbeien laat zien. Er is nog meer te zien in de zomer. In de zomer, door de zon, groeien aan de bomen allerlei andere lekkere dingen. En dit zijn bijvoorbeeld, ik hoop dat je het kunt zien ook thuis, ja? Kun je het zien wat het zijn? Zeg het maar hardop. Kersen, ja precies. Lekkere, rijpe kersen. Die zijn ook zo lekker fris. Daar kun je zo van genieten. Tenminste als je houdt van fruit. En anders kun je ze altijd nog cadeau doen aan iemand anders. Dat mag ook. We gaan samen zingen. We danken voor de zomer die kersen rijpen laat. Wij danken voor de zomer die kersen rijpen laat. Wij danken voor de zomer die kersen rijpen laat. In de zomer zijn er ook buiten veel mensen. Dat is nou wel wat moeilijker, want niet iedereen mag zomaar naar buiten toe. En als je naar buiten gaat, dan moet je natuurlijk ook afstand houden van elkaar. En niet te hard hoesten. En als je hoest, dan moet je zelfs in je elleboog hoesten. Maar goed, als je naar buiten kunt, dan kun je vrij zijn. Je kunt door het zand lopen, je kunt buiten genieten, je kunt wandelen, je kunt onder de bomen doorlopen. Allemaal om te genieten van die mooie zomer. Dat doen grote mensen en dat doen ook kleine mensen. En hier zie je kinderen. Die vinden het fijn. Ze spelen op het strand. En daarom mogen we samen zingen. We danken voor de zomer die kinderen spelen laat. Wij danken voor de zomer die kinderen spelen laat. Wij danken voor de zomer die kinderen spelen laat. Zomer is de tijd van ruimte, van vrijheid en van vakantie. Maar ja, ik weet dat sommige mensen dit jaar niet op vakantie kunnen. Of het eerste stuk nog niet en misschien later in het jaar. Vakantie, ja, dan neem je een koffer mee en dan ga je soms ver weg. Maar ja, het belangrijkste vakantie is dat je jezelf een beetje leeg maakt. Dat er ruimte komt voor andere dingen. En dat kan zijn doordat je lekker rustig in de tuin gaat liggen. En lekker stil bent. En lekker de zon op je huid voelt. Of dat je gewoon even lekker gaat zitten om te luisteren naar mooie muziek. Het kan allemaal. Het zijn allemaal dingen die bij vakantie horen. Of gewoon een dagje uit. Lekker samen iets drinken. Ergens op een terras. Wel natuurlijk met afstand houden. Maar dat is niet erg. Dan ben je er even uit. We gaan daarom samen zingen. We danken voor de zomer, vakantie voor iedereen. Wij danken voor de zomer, vakantie voor iedereen. Wij danken voor de zomer, vakantie voor iedereen. Ja, heel veel mensen gaan met een bus op vakantie. Maar zoals ik al zei, misschien dit jaar minder met de bus. En je zult ook wel minder mensen tegenkomen. Omdat we afstand moeten houden. Omdat het coronavirus nog niet helemaal voorbij is. Maar ook dan kunnen we even goed genieten. Genieten van de zomer die zoveel mooie kleuren, zoveel mooie dieren laat zien.
En dit vind ik wel een heel mooi plaatje. Hier zie je de zomer, de zon gaat een beetje onder. En dan worden de mensen vanzelf een beetje rustig. En de bloemen genieten ervan en het gras geniet ervan. Mooi dat je zo kunt genieten van de zon die ook door God is gemaakt. Die aan ons is gegeven om van te genieten. We zingen daarom, we danken voor de zomer, de warmte om ons heen. Wij danken voor de zomer, de warmte om ons heen. Wij danken voor de zomer, de warmte om ons heen. En dat is het verhaal van de zomer. We gaan nou rond de tafel van Jezus, het brood van Jezus in ons midden plaatsen. We staan hier rond de tafel van Jezus en we gaan zo dadelijk het brood van Jezus in ons midden plaatsen. En ondertussen mag je thuis ook even nadenken en even kijken of jullie ook iets lekkers in jullie midden zetten. Broodjes, koekjes, krentenbollen, alles wat je samen kunt delen is altijd goed. We halen het brood van Jezus. Brood van Jezus staat in ons midden. Het brood is uit de Eucharistie zoals die in deze kerk gevierd wordt. En zo zijn we ook verbonden met de mensen die voor ons het brood van Jezus hebben gedeeld. En zo willen we ook verbonden zijn met jullie. En dat doen we doordat jullie thuis ook iets lekkers dadelijk kunnen eten. En terwijl jullie dat op tafel kunnen zetten nu, gaan wij een liedje zingen. Dan hebben jullie de tijd daarvoor. We zingen een stuk van het Maria Roepaankoor van de Tune. Dat is een vrolijk stuk en je mag mee klappen thuis en meezingen. No, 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 no. Dankjewel voor het meezingen, want ik heb het al wat dingen gehoord. Mooi. Rond de tafel van Jezus. En voordat je samen brood deelt, is het goed om even God te danken. En dat zing ik uit. En als je wil, mag je meezingen. Wij danken u nu, Vader, voor bloemen, voor het licht. Wij komen u dagelijks tegen in ieder mensengezicht. Wij danken voor de zomer die rust en warmte geeft.
dat wij ervan genieten met alles wat om ons leeft. Wij danken u voor Jezus, hij deelt met ons zijn brood. Vraag ons deel heel je leven en zorg voor klein en groot. Zend ons uw geest van vrede, van trouw en goede zin, dat wij uw liefde delen. Dat is een goed begin. God heeft veel namen. Sommigen zeggen Jehovah, anderen zeggen Allah, weer anderen zeggen Yahweh. En ik denk, dat maakt niet uit. Het is de Vader van ons allemaal, de bron die ons het leven heeft gegeven. En daarom bidden we met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. We bidden, onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worde geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schuld, zoals ook wij een anderen schuld vergeven. En leid ons niet in bekoring, maar verlos ons van het kwade. Amen. Vrede. Dat is heel belangrijk. Voor de wereld, voor de zomer, voor rust en voor aandacht en liefde voor mensen om ons heen. Je mag elkaar thuis ook een hand geven. Zoals ik Lea ook een hand hier mag geven, in ieder geval Lea. Vrede. En de mensen van de cameradienst ook. Ik zou jullie ook een hand willen geven. Fijn dat jullie erbij zijn ook. Zo zijn jullie ook met ons verbonden. Geef elkaar thuis maar een hand. En dan zingen we ondertussen het vredeslied. Eten van hetzelfde brood, wij drinken van hetzelfde water. Vader, dank u wel. Als mensen broers en zussen zijn, dan zal de wereld vol vrede zijn. Vader, dank u wel. Wij kijken naar dezelfde lucht, wij wonen op dezelfde aarde, Vader, dank u wel. Als mensen broers en zussen zijn, dan zal de wereld vol vrede zijn. Vader, dank u wel. Als mensen broers en zussen zijn, dan zal de wereld vol vrede zijn. Vader, dank u wel. Vader, dank u wel. Deel met elkaar. We gaan het hier ook delen. Lea, brood van Jezus. Amen. En als je wil, mag je mij eentje geven. Cor, brood van Jezus. Brood van Jezus. En ik hoop dat het thuis ook gelukt is om samen te delen met elkaar. En misschien ben je nog wel aan het eten ook. Dat is ook niet erg. We willen hier op dit moment ook even voorleggen aan God wat we belangrijk vinden in ons leven. En daarom bidden we in de voorbeden. Laten we bidden. Goede God, niet iedereen kan op vakantie. Dat alle mensen toch tot rust mogen komen. Dat ze mogen genieten van de bomen en het water. Mogen genieten van de mensen en de dieren, mogen genieten van licht en warmte. Laat ons daarvoor zingend bidden. God wees bij ons, geef ons vrede, geef ons goede zin.
God wees bij ons, geef ons vrede, geef ons goede zin. Goede God, we bidden voor mensen die het moeilijk hebben, die zich alleen voelen. Dat voor de mensen voor wie alles somber is, of donker, of kil is, of klein lijkt, dat er voor hen weer kleur en licht en warmte en ruimte mag komen. Dat zij en wij de kleuren van de bloemen weer leren waarderen. Laat ons zingend bidden. God wees bij ons, geef ons vrede, geef ons goede zin. God wees bij ons, geef ons vrede, geef ons goede zin. En misschien is het in jouw leven ook iemand aan wie je op dit moment het meeste denkt. Papa's of mama's of broers of zussen of andere mensen misschien die in de hemel zijn. Mensen om jou heen die jij belangrijk vindt. Als je wil mag je daar even aan denken. En wij maken voor die personen daar een kaarsje voor aan. Dat doen we door de kaars in deze mooie duif, die overal heen kan vliegen en het licht kan verspreiden naar alle mensen. Daar maken we het lichtje bij aan. Een lichtje voor de mensen aan wie jij denkt. En daarom gaan we samen ook zingend bidden. God wees bij ons, geef ons vrede, geef ons goede zin. God wees bij ons, geef ons vrede, geef ons goede zin. Brood van Jezus in ons midden, samen gedeeld, de zorgen die we hebben. Samen gaan we ook de zorgen en de kansen delen met elkaar. En dat doen we met een ander lied. Maar eerst plaatsen we even. Lea, wil jij brood van Jezus terugzetten? We zingen over de blijheid van het leven. En dat is voor de mensen ook die feest hebben gehad. Want die zijn er ook. Misschien ken jij wel mensen die jarig zijn geweest. Feest hebben gehad. En dat is natuurlijk moeilijk om te vieren. Dat snap ik ook wel in deze tijd. Maar we kunnen wel voor elkaar zingen. Dat gaan we doen. We gaan het lied zingen wat iedereen kent voor de jarige mensen. Lang zullen ze leven, lang zullen ze leven, lang zullen ze leven in de gloria. In de gloria, in de gloria. Ze leven hoog, zij leven hoog. Ze leven hoog, zij leven hoog. Ja, hoog, ze leven hoog. Ja, hoog, ze leven hoog. Zij leven hoog, zij leven hiep-de-wiep, hoera! Doe maar mee! Hiep-de-wiep, hoera! Hiep-de-wiep, hoera! En zo is het leven een feest, maar je moet wel zelf de slingers ophangen. Beste mensen, we hopen dat jullie het een mooie dienst vonden, dat jullie kunnen genieten van de zomer. En we wensen elkaar alle goeds. En dat doen we met het liedje dat we alle mensen het beste wensen als ze weer naar huis gaan. Jullie zijn al thuis, maar toch zeggen we alle goeds ook voor jullie. En we zingen. Beste allemaal, ga terug naar je woning. Beste allemaal, ga terug naar je huis. Vrede voor jou en voor hen die met je leven. God zal met je wezen, de Heer blijft je trouw. Beste allemaal, ga terug naar je woning. Beste allemaal, ga terug naar je huis. Vrede voor jou en voor hen die met je leven. God zal met je wezen, de Heer blijft je trouw.
wensen elkaar alle goeds toe. En dat doen we door het kruisteken te maken. En het kruisteken is van boven tot onder en van links en naar rechts. Bedoeld voor de hele wereld. Dat het ons goed mag gaan. Dat geven we de goede God die voor ons wil zijn als de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Cameramensen bedankt, Lea bedankt. En we zingen nog één lied. Om kracht dat het goed mag gaan. Ik ben mens, onder velen, Heer, ik ben mens. Zoals velen, Heer, ik ben mens. Wil geloven, Heer, o geef mij kracht. En zing maar mee. Geef mij kracht, heel mijn leven, Heer, geef mij kracht. Heel mijn leven, Heer, geef mij kracht. Heel mijn leven, Heer, o geef mij kracht. Steeds op zoek naar de waarheid, Heer, steeds op zoek naar de liefde, Heer, steeds op zoek naar de eenheid, Heer, o geef mij kracht. Zing maar mee. Geef mij kracht, heel mijn leven, Heer, geef mij kracht. Heel mijn leven, Heer, geef mij kracht. Heel mijn leven, Heer, o geef mij kracht. Voor de mens wil ik leven, Heer, voor de mens wil ik geven, Heer, voor de mens wil ik werken, Heer, o geef mij kracht. Geef mij kracht, geef mij kracht, geef mij kracht, o geef mij kracht. Geniet van de dag. Tot de volgende keer.